Ik ben Tiemen, ik ben chef-kok en mijn passie ligt bij lokale ambachten. Ik neem jou mee door heel Friesland om de mooiste en beste ambachten op te zoeken. Vandaag zijn we in Workum, dus ik hoef gelukkig niet ver te reizen. We zijn bij Jan, Pieter en Tineke van de plaats op het Grienestrand, waar ze allemaal groentes en aardappels verbouwen. De aardappel staat centraal in deze aflevering. Welkom bij Chef Tiemen. We zijn vandaag in Workum en waar staan wij, Jan-Pieter? Wij staan in mijn aardappelveld. Fantastisch, wat mooi. En wat is de passie met aardappels? Aardappels is een mooi product. Ik denk echt basisvoedsel. Ja. En het is een mooi product, een mooi gewas om te telen. We zijn er allemaal groot op geworden hè, hier in Nederland. Ja, het is toch echt wel een basis van Aardappels, Nederland. groente, vlees, zoals vroeger. Ja. Hey, en hoeveel verschillende soorten heb jij hier in dit veld? Ik heb hier 4 soorten staan. Welke zijn dat? De Laura, de Marabel, de Zen en de Frieslander. Aangekomen in de keuken gaan we meteen beginnen. We hebben de aardappels, we gaan ze schillen en daar een puree van maken. We gaan 3 verschillende dingen doen met de aardappels, 3 verschillende bereidingen. Aardappelpuree, hoe maak je nu een heerlijke smeuige aardappelpuree die de hele familie lekker vindt? Dat ga ik je dus laten zien. De schilletjes gaan we gebruiken, want het is eigenlijk zonde dat we die altijd weggooien. Daarnaast hebben we die hele mooie krieltjes gekregen, die gaan we klaarmaken. En kleine krokantjes gaan we maken, dus chipjes eigenlijk. En die kan je dus eigenlijk overal op toevoegen. Op een broodje. Wat je er ook mee zou kunnen doen is een bouillon maken bijvoorbeeld. En die bouillon dan weer gebruiken als basis voor een saus of een soep. Wat ik nu ga doen is de aardappels in stukjes snijden. Probeer ze even groot te snijden, zodat de garing van de aardappel hetzelfde is. En dat je er dus voor zorgt dat alle stukjes zo meteen gepureerd kunnen worden. Mocht je dat niet doen, dan heb je bijvoorbeeld zo'n groot stuk en zo'n klein stuk in dezelfde pan zitten. Nou, het is natuurlijk logisch dat dit stuk eerder gaar is dan dat stuk. Dus dan zometeen giet je al het water af. Eigenlijk met alles wat je kookt is het gewoon belangrijk om zout in het water te doen. En waar staan we nu op? Kijk, het is heel mooi om te zien dat ik ben heel klein. Ik sta nu op een rugstaak volgens mij. Ja. En jij bent lang. Iets langer en ik sta in de geul. Zodat we een beetje uitlevelen, heel mooi. Ja. Maar wat is de functie van een geul en een rug? Ja, de aardappels worden geplant in een rug. Een rug heeft een beter groeiklimaat eigenlijk. Oké. Want het is sneller warm. En de aardappel heeft ruimte, zeg maar. Want er komen nieuwe aardappels aan. En dan hebben ze genoeg ruimte in die rug om de nieuwe aardappels te laten groeien. En wat is nou jouw favoriete aardappel? Ja, toch wel de Marabel, denk ik. En waarom? Hij is lekker en je kunt hem bakken en stampen en wat je maar wilt eigenlijk. Allemaal verschillende soorten bereidingen kan je met de Marabel doen. Ja, Friesland vinden heel veel mensen goed, maar ik vind hem te kruimig. Te kruimig. Ja. Dus daar moet je eigenlijk mee stampen. Ja. Wat voor aardappel hebben we hier, Jan-Pieter? Het is dus die Zen, nieuw ras. Zen? Zen, Z-E-N. Is hij ook zen? Hij is dit jaar iets te zen. Ja, te zen. Ja, hij had wel iets groter mogen zijn. Maar het is wel een ras, een modern ras, wat ook resistent is tegen de aardappelziekte. Ah, en dat is heel fijn. Ja. Want dan groeit hij door tot een knoepert. Als het goed is, gaat hij dat doen. Ik ben heel benieuwd of het een knoepert wordt Ja. of niet. Oh, Zie je, dat is er 1. ja. En ik verwacht hier nog 1. Ja, zie je, dit zijn de oude aardappels, die hebben we geplant. Deze heb je geplant? Ja. Oh, dus hier is de plant uitgekomen en hier groeien dan weer nieuwe aan. En hier groeien dan de nieuwe aardappels, die groeien hier dan aan. Oh zo, dus deze kan je eigenlijk helemaal niet eten? Nee, die verrotten in de grond. Die verrotten in de grond? Ja. En dan deze, dit zijn dan krieltjes nu? Ja, dit is nu wat eronder zit. Nee, het zijn er heel wat. Ja. Achter me had ik al een pan met water op staan. En dan kunnen alle aardappels erin. Mocht je niet tegen hitte kunnen, is het beste om deze aardappels in een bakje te doen. En dan er langzaam in te laten zakken. Ja, die aardappels die spatten nogal en dan heb je kokend water op je handen. Die laten we lekker koken. Ik denk ongeveer 10 minuutjes en daarna gaan we ze pureren.
Ondertussen is het belangrijk dat je een pannetje opzet met room en boter. Zometeen ga ik de puree aanmaken dus met room en boter. En als ik het gestampt heb op de oldschool manier, dan voeg ik de room en de boter toe en ik wil dat dit heet is. Waarom? Omdat nadat ik de aardappels gestampt heb, ik ze nog door een zeef ga duwen, zodat je een hele mooie smeuïge structuur krijgt. Doe ik dit met koude room en boter, wordt de puree ook lager in temperatuur. En als jij koude aardappels bewerkt, om het zo maar te zeggen, gaat de zetmeel actief worden en krijg je een hele lijmerige structuur. Zo. Dikke klont met boter. Dit zet ik ondertussen op een laag vuurtje. Dan heb ik ook nog de krieltjes, die hebben we meegekregen. Van de Frieslander. Zo. Ja, deze ga ik lekker in de schil laten. Oh. Ja, het is ook behoorlijk moeilijk om zo'n kleine kriel te schillen. Dus deze gaan we er mooi in laten zitten. Hebben ook super veel smaak. En het geeft een lekkere extra bijt als ze gaar zijn. Belangrijk hier ook, net als met de aardappelpuree, dat ze gelijke grootte zijn. Dus de grote krieltjes haal ik eruit en die snij ik heel even door de midden. Zo. En deze gaan achter mij ook in zout water. En daar gaan we ze ook even in koken. Ik heb de aardappels net al gewassen. Dus deze schillen zijn al schoon. Wat we willen doen als we aardappelkrokantjes maken, want dat gaan we doen met deze, is dat ze krokant worden. Dat is eigenlijk het enige doel met een krokantje, een chipje. Als jij je eigen frituur thuis hebt, dan kan je natuurlijk de graden zelf bepalen. Mocht je hem te hoog zetten, worden ze zwart en niet krokant. Er zit heel veel vocht in de schil. Dus wat we willen doen is op lage temperatuur frituren. Dan kunnen ze langer in de frituur zitten, dus echt wel 10 minuutjes, zonder dat ze zwart worden. En dat is natuurlijk de bedoeling. Dus wat we gaan doen, ik heb hier achter de frituur aanstaan. Deze staat al op 140 graden. Hoger zou ik niet doen. En deze laten we dan even lekker pruttelen. Om het beste resultaat te krijgen voor krokante aardappeltjes uit de frituur, dus chipjes, is dat je alles onder de olie wil hebben. Zoals je nu een klein beetje kan zien, is dat de bovenkant van de aardappeltjes boven het frituurvet uitkomen. Waardoor je eigenlijk krijgt dat de bovenste laagjes niet goed frituren en dus al het vocht er niet uit kan komen. Dus wat ik doe, is eigenlijk het andere mandje erbovenop zetten, zodat alles onder water is. Of onder water, onder het frituurvet. Hoe kan je nou zien wanneer ze klaar zijn? Is dat het stopt met bubbelen. Het bubbelen is eigenlijk het vocht wat in de aardappelschil zit, dat eruit wil. Want ja, wat doe jij als jij frituurvet op je handen krijgt? Dan ga je ook gillen waarschijnlijk. Dat doen deze waterdruppeltjes ook. Als dit dus stopt met bubbelen, dan zijn ze klaar en dan zijn ze krokant. We zijn nu bij de volgende aardappel. Dit is de Laura. Dit is de Laura. Ja. En waarom heet die, of heet ze Laura? Ja, dat is ooit een keer door iemand bedacht. Dat weet ik niet. Nee hè? Nee. Misschien was Laura een roodharige dame. Dat zou zomaar kunnen, want het is inderdaad een rode aardappel. Ja, precies. Dan gaan we daar ook even kijken wat Ik ben heel benieuwd. wat hij doet. Nou, de maat is bijna hetzelfde als de zen, hè? Als de andere, ja. En Ook al is de plant dus veel groter. Ja. Je, Hij had voor mij wel iets verder mogen zijn qua formaat al. ja, dat hij toch iets vroeger is. Hoe vroeg heb je dit geplant? Maar op dezelfde tijdstip, zo half mei. Oké. Ja. Ja, want eerst had je natuurlijk best wel veel regen hè, in het voorjaar. Ja, het is eigenlijk 3 weken te laat. Ja, precies. Voor ons doen. En dat zie je nu dus ook aan de vorm terug. Ja, ze hadden gewoon veel groter moeten zijn. Ja, dat had de precies. kleinste moeten zijn. Oh ja. Ja, kun je nagaan. Ja.
Oké. Af en toe wil je natuurlijk even checken of ze gaar zijn. En dat doe je met een klein mesje. En als je net, ja, hoe noem je dat ding ook alweer van vroeger? Als je met je mes door je boter snijdt of... Je weet welke ik bedoel. Dan zijn ze gaar. Nou, dat is met deze nog niet zo. Die moet nog even een paar minuutjes. Je zou ze nu in principe kunnen eten als je lekker de oldschool AVG'tje thuis maakt. Met een balletje gehakt en bloemkool met kaassaus. En dan een lekkere gekookte aardappel ernaast, dan zijn ze nu klaar. Maar ja, we willen ze natuurlijk helemaal gaar hebben om er een mooie puree van te maken. Dus dat duurt nog even een paar minuutjes. Wel oppassen, we proeven. Lekker. Ondertussen zijn de aardappels klaar. Dus die gaan we even afgieten. Mooi, we laten ze heel even droog stomen. En ondertussen kunnen we de krieltjes ook afgieten, want die zijn ook klaar. Kunnen die ook even droog stomen. Wat we nu gaan doen is de warme room en boter toevoegen. Nou, als je 1/4 doet, of 3/4, dat is eerst wel genoeg. Gaan we het stampen. Oldschool stampen, blijft altijd een beetje nostalgie. Zo. Beetje peper. Ja, we willen natuurlijk voor die extra smeuïge aardappelpuree gaan. Dus dat betekent dat je ook best wel wat boter en wat room erin mag doen. Dus ik zie nu dat de textuur, ja, het zou voor de meeste mensen goed zijn. Ja, we willen natuurlijk een klein beetje extra. Dus we doen lekker alles erin. Een bolzeef, die heb je waarschijnlijk thuis ook wel. En dan begin je letterlijk met een schep erin, of 2. Rondjes maken. En dan druk je die puree door die zeef heen. Ook een mooie oefening als je, nou ja, je onderarmen wil trainen en je schouders en je biceps. Want de verzuring die komt. Dat is één ding wat zeker is. Ik voel hem ook al. Jan-Pieter, we staan hier tussen een stukje dat ziet er heel anders uit dan de rest. Hoe komt dat? Dit zijn de Frieslanders. En die zijn door het slechte weer, door het natte weer, zijn ze ziek geworden. Dus deze planten zijn ziek? Ja. Kan je hier dan nog wat mee? Nou, ze groeien niet zoveel meer. Er zitten wel een paar kleine aardappeltjes onder, maar die zullen niet veel dikker worden. Dus die blijven echt kleine kieltjes. Ja. Niet verkoopbaar? Wel verkoopbaar, maar we halen niet de kilo's die we graag zouden willen hebben. Dus als ze ziek zijn, betekent niet dat ze helemaal onverkoopbaar zijn. Ze stoppen gewoon met groeien. Ja, de plant gaat dood. Dus je bent echt weersafhankelijk, hè? Ja, zeker. Ja. En hoeveel weken regen heb je dan gehad voor zo'n batch van aardappelen om ziek te laten worden? Nou, eigenlijk meteen na planten, 2 weken na planten, was het al nat. Dus eigenlijk hebben ze altijd al die ziektedruk gehad, eigenlijk vanaf boven komen al. Dus, meteen al, hè? Ja. Dus dat was echt... ja, dat zat er eigenlijk wel vrij snel in. Hey, en wat voor aardappel krijg ik zo meteen mee eigenlijk? Je kunt hier een paar van meegeven. Zodat je kunt zien dat het dan nog prima aardappeltjes zijn, hoewel ze klein zijn. Oké. Ik heb ook nog wat oude aardappels liggen. Ook van vorig jaar. Ja. Die zijn ook nog helemaal goed. Daar kun je ook nog wat lekkers van maken. Nou, top. Laten we dat doen. Leuk. Hoe moet ik ze eruit trekken? Ja, gewoon zo? Trek maar gewoon ja? uit. Ja. Oh. Oh ja, die zijn wel klein. En dit is dan die grote zeker? Nou, die schiet al mooi op. Oh ja. Wel mooi. Ik geef je deze aardappels mee. Ja. Kun je vast wat lekkers mee maken. Zeker. Ik heb ook nog binnen nog een paar oude aardappels. Ja. Van vorig jaar. Daar kun je ook nog wat lekkers van maken. Welke zijn dat dan? Dat is de Marabel. Dat is de Marabel en dit zijn de Frieslanders. Frieslander. Top, dankjewel. Alsjeblieft. Vergeet niet om de onderkant nu van de bolzeef, zoals je ziet, met een spateltje af te nemen. Daar zit alles natuurlijk. Dan is deel 1 van de aardappel eigenlijk klaar.
We moeten nog wel even proeven natuurlijk. Meer zout. Eigenlijk ook een klein beetje peper erbij. We willen die restaurantkwaliteit, hè? Dus hoog op smaak koken, lekker veel kruiden, specerijen erin als je wil. Zelfs ga ik ook nog voor een klein beetje extra melk, wat ik hier nog heb staan. Omdat ik hem iets smeuiger wil hebben. Nog even een keer proeven. Dat is hem. Mooi. Deel 1 klaar. Dan hebben we deel 2 hier staan. Dat is heet. Auw. Pak hem dus met een doekbeet, hè, de pan, als hij heet is. Kijk, de aardappeltjes zijn nog heet. Dus wat je kan doen is lekker een klontje boter toevoegen. Zo. Natuurlijk een beetje zout. Zo. Lekker mengen met de boter, de kruiden, peper en de zout. En die aardappeltjes, die krieltjes, die zijn natuurlijk al gekookt in zout water. Dus dat proef je ook echt terug. Kijk dan. Gaan we natuurlijk even proeven. Dat is hem. Krieltje, de boter, peterselie, bieslook, peper en zout. Simpel, maar zo goed. Als de basis van het product maar gewoon goed is, dan het gaat om kwaliteit en dat hebben we hier gewoon. Kijk, je hebt helemaal geen bulbetjes meer. Dus wat het is dat al het vocht is verdwenen uit de aardappelschil. Laten we even uitlekken. Als je een stukje keukenpapier hebt, of wc-papier of wat dan ook, leg dat dan even op een plaatje of een bordje of wat dan ook. Zoals dit. Daar kunnen we de chipjes op uit laten lekken. Zo. Dat zijn ze. Ja, daar moet er natuurlijk weer één ding op en dat is zout. Zo. Je hoort het al, hè? Het gerispel van een zak chips. Heerlijk. Ik zal heel even wachten als het afgekoeld is. Nu zijn ze heet, maar ook super lekker. Wat vettiger, dat zouter. Het mooie is natuurlijk dat je dan de schil niet weggooit. Dus zero waste. Dus dames en heren, daar heb je het. We hebben aardappelpuree. Wat lekker smeuig is. Onwijs lekker dus voor je stampot. Dan hebben we een hele mooie kriel. Die hebben we gegaard in zoutwater met boter, peterselie, bieslook, peper en zout. We hebben alle schilletjes gebruikt. Die hebben we gefrituurd en die kan je op een gerechtje doen. Met andere woorden, eet smakelijk en tot volgende week. Komende week bij Chef Tiemann ga ik je laten zien wat ik met deze focaccia ga doen. Deze hebben we natuurlijk gekregen van Angelka en ik ga feestelijke crostinis maken. Allemaal verschillende toppings op deze mooie focaccia.